Het was de week van het Nationaal Schoolontbijt. Ook op Jenaplan School de Kerk werd er samen ontbeten. Een gezond ontbijt is immers een goede start van de dag. Omdat wij het wel heel belangrijk vinden, gezonde voeding en het belang van gezonde voeding. En juist 's morgens is eigenlijk de maaltijd waar je de hele dag op moet draaien. En helaas is dat niet voor alle kinderen gegeven, of niet voor alle kinderen gaat dat erop. Dus wat we daaraan mee kunnen dragen, doen we graag. Er zijn kinderen die zelfs niet ontbijten, of kinderen die een heel bijzonder ontbijt hebben. Bijvoorbeeld waar geen sprake is van brood of rijst, maar bijvoorbeeld een wafel of snoep. En ook frisdranken horen we wel eens. Gelukkig is dat weinig, maar het is er wel. Dus we hopen hier een klein beetje mee gewoon het belang van gezonde voeding en ook het bewegen samen. Dat je dan toch, ja, daar moet je het wel op doen, hè. Je moet best wel veel doen op zo'n dag samen. Dus we hopen het, dat werkt samen. Het schoolontbijt verschilt wel met het eten wat de kinderen thuis krijgen. Hoe ziet jouw ontbijt er normaal uit? Een gezonde boterham en eerst met iets gezonds en dan gewoon iets lekkers. Ook vaak gezonde dingen en dan op het einde ook een beetje ongezond. Nou, ik ontbijt wel heel gezond, ja, moet ik heel eerlijk zeggen. Ik eet echt elke ochtend 2 sneetjes brood. Ik ben een slechte broodeter, maar dat heb ik mezelf echt moeten leren. Waarvan ook nog heel ouderwets, maar eentje met zoet en eentje met hartig. En ik drink heel veel. Ik eet een boterham en dan doe ik altijd superleg erop. En dan doe ik melk erbij drinken. En altijd soebeleg, nooit kaas of iets anders? Witte chocoladepasta. Oh, en wat staat zo lekker aan? Dat het wit is. En lekker zoet denk ik, of niet? En wat doe je dan morgen op je boterham? Kaas en hagelslag. Gezonde dingen zoals kaas of worst. En dan eet ik meestal worst en dan doe ik altijd als ongezond hagelslag met snoepjes. Snoepjes bij het ontbijt, dat kan toch niet? Nee, er zitten chocoladesnoepjes in. Wat is er anders aan jouw ontbijt thuis als je kijkt naar het ontbijt hier op school? Ik krijg ook appel en komkommer. En meer gezonde dingen. Ja, dit is wel een beetje veel eten. En thuis dan moet ik alleen maar altijd 1 boterham met gezond. En vaak mag ik met ongezond en gezond. Maar dat je het bestek moet meenemen en dat je dan fruit erbij krijgt en minder beleg erop kan doen. En je eet alleen maar komkommer, zag ik. Ja, omdat ik komkommer zo lekker vind.